In Nederland leef je haast 400.000 bijen in Jermoede. Expeditie Geluk is toch verschillende fondsen en stichtings in het leven roepen om omtinken voor die Jermoede te vregen. Want hield iets meer bijen hadden maar te krijgen. Dat neemt heel snel toe, doordat ouders werkloos worden, doordat toch door de crisis neemt dat aantal snel toe. En wat kan deze expeditie hier nou aan bijdragen? Met name bewustwording. Van dat mensen weten van dat in Nederland, het rijkste land ter wereld, het gelukkigste land ter wereld, dat daar deze problematiek ook speelt. De man rennen mooi en waar 1600 kilometer in 62 dagen. Ze oernachtje in tentjes en alle dagen door zijn etappe. We zijn al hagel tegengekomen, harde wind, regen, noem maar op. Dus uiteindelijk doen we het voor die 400.000 kinderen die onze hulp gewoon keihard nodig hebben. En dat is ook gewoon een reminder elke keer als je aan het lopen bent. Als je het zelf zwaar hebt, dan denk je van ja, hier doen we het voor. Dus dat houdt je ook op de been. Ze rennen van gemeente naar gemeente en brengen geluksboodschappen van de burgemeesters oer naar de volgende gemeente. Van de morgen binnen de renners bij burgemeester Apotheker van Zuidwest-Friesland onwest in Makkum. Die hier een boodschap van Fransje Tradiel. Ik wens alle kinderen van Franeker-Deel en ver daarbuiten een vallende ster die hun eigen droom laat uitkomen. Hajo Apotheker, Zuidwest-Friesland. Mooi, prachtig. Mensen die hebben natuurlijk wel ook angst en schroom om dat te gaan, dat ze zwierigheden hebben op het meet van yield en ben. Dus ik vind het daarom zo wichtig dat er particuliere fondsen, dat er een studiefonds is, dat er voedselbanken binnen, dat er stimuleringssubsidies binnen om ben die talent hebben om verder te brengen. Het is de 19e etappe dat ze hier om beginnen, van Makkum naar Fransje. Met donaties samel je ze onder de expeditie ook geld in. De teller loopt. De renners binnen een eind van een beetje in Fransje.